van dreiging aan het adres van de Mechelse verdediging. Beets kapt zich uit de problemen. Koeken moet dat ook doen. Ja, dat was niet gemakkelijk. En dan Keita en Ekkelenkamp die een paniekmoment bij de Mechelse verdediging koud afstraft. 1-0 Antwerp na 14 minuten. Een eerste explosie. Gaëtan Koeken komt nog eerst goed uit die benarde situatie. Maar dan is er Lavallée die denkt alle tijd van de wereld te hebben. En Mandela Keita had hij duidelijk niet voelen hijgen in zijn nek. Goede recuperatie van de middenvelder van Antwerpen. En dan met links Ekkelenkamp die een heel gemakkelijke goal kan maken. Koeken tegenvoets genomen. En zo